prachtige groep. Dit is een directeur. Onherkenbaar als directeur zijnde. En Luc heeft immers van die roodluipers bij zich. Ik ga op de bank. Vind je het leuk? Ja. Heb je geen COVID? Nee. Kom, we lopen even hier. Ja, prima. Luc, kijk nog maar even of ze een vingst van die lui in het rood. Ja, Luc zeukt zich dan niet meer zo goed. En hier hebben we een keer weer. Zit je allemaal lekker? Ja. Hallo, allemaal die handen omhoog. Wat jullie alle één lijf, dus we moeten allemaal aan de links, aan de rechts en allemaal die handen omhoog. Is het beter zo? Mogen er dadelijk bij komen zitten? Ja, Luc, dat Ja, had ze goed toch? geprobeerd. Dan kom ik Oh, dadelijk biedt hij naar toe, gewoon hè? zitten. Maar er is geen plaats meer voor onze Luc. En wat een prachtig pleitje. Rie Dik steekt het op de merden zitter. Er zijn ook soms lui die hebben de optocht al op een ander plaatsje gezien en komen dan natuurlijk nog eens voor de finale extra naar de merden toe. En niet te vergeten, op de merden is natuurlijk ook het een en ander aan horeca te vinden. En hier zien we ook komen, dit is een badraaf. En een badraaf, zo'n echt Limburgs-Zittisch begrip. En een streng die van alles uitfrit. En Fortuna deed het ook altijd ieder jaar goed in de optocht. Fortuna bleef in de race. En die zeuken het nummer in het voetbalgebeuren. Maar die hebben zich in een racewagen gemaakt. Misschien dat daar get meer punten met zijn te halen. Deze Chinees ook. Ja, het fenomeen van de Bel-Chinezen bij het voetballen. Die geven uitslag door naar Azië. En daar kan erop gegokt werden. Misschien tot Fortuna daar hier en door gaat punten kan halen. Vandaar ook dat deze in Chinees Tunisië uitgedost. En vervolgens in de raceauto terecht zijn gekomen of op het voetbalveld.